wereld kunnen aangeven. En omdat ik veel stemmen was, zijn voorbeeld om zulke grote oren, dat alles kon horen wat op de wereld gebeurde. Springtuin. Kom maar. Kijk, daar is de kern. Gaba.
co tu jeszcze jest. Chodźcie. I think in the building or in the building over here. Ready for pickup. Dankjewel. Dat is toch...
zijn mooie treinen, hè? Ja. Oh, dat weet ik weer de tijd stond, ben jij? Mij niet. Wij weten ook nog niet of het normaal is. Kijk wat ik kan, hè. Ja, waar is hij dan? Ja? Zo. Blesman is de naam. My name is Albert Blesman. In 1919 werd ik de eerste baas van KLM. In 1919, I became the first boss of KLM. Vandaag vliegt u met mij mee in mijn droom. Today you are flying with me in my dream. Door een wereld van creativiteit en daadkracht. Through a world of imagination and courage. Voorbij de grenzen van tijd en ruimte. Beyond the limitations of space and time. This is your captain speaking. There is some bad weather ahead of us. Ladies and gentlemen, the situation is under control. The weather looks good for the remainder of the flights.
100 kilo is de gemiddelde. En we veilen het eerste kistje. Die auto's hier, deze auto's rijden ook.
Die slipper. Die rood-witte auto. Kijk, die geel staat erbij. Ja. Die rijdt ook met op. Hij gaat slipper bijbouwen. Leo, wat doet hij bij de wateren? Wat doet hij bij het water? Gaat zitten. Dan gaat hij hard rijden. camera. This is Amsterdam. Hey, that, which one is it? The best. This one.